Goedemiddag allemaal. Dankjewel dat wij hier mogen zijn om een beetje met jullie te delen van wat wij doen. Voordat wij beginnen wil ik vragen of we nog even met elkaar kunnen bidden. Ja? Onze dierbare Vader in de hemel, dank u wel voor uw prachtige Sabbatdag. En dat wij vanochtend in uw bedehuis mochten zijn. En dat wij nu hier mogen zijn, Vader, bij Refugio. Heer, wilt u deze presentatie leiden, dat wij mogen delen met onze broeders en zusters wat u ons de afgelopen jaren hebt geleerd. En dat het een zegen mag zijn en een inspiratie. We vragen u dit, Vader, in de naam van uw Zoon Jezus. Amen. Ja, mijn naam is Benvindo Dalous. Dit is mijn vrouw Aretja Dalous. Wij gaan in Rotterdam naar de kerk, in Rotterdam-Noord. We zijn zo'n 3,5 jaar geleden zijn wij getrouwd. En wij voelden gelijk God zijn roeping om samen aan de slag te gaan voor hem. En dat hebben we sindsdien gedaan. We zijn tijdens corona zijn we getrouwd, 2020. En we zagen van alles gebeuren waardoor kerken gingen sluiten. En je zag mensen allemaal in paniek. Mensen ziek worden, niet weten wat ze kunnen doen. En wij dachten, God heeft ons iets gegeven. We kunnen niet de kerk sluiten en gaan verstoppen in ons huizen, terwijl de mensen in paniek zijn. Dus toen gaf God ons een plan om te beginnen met onze bediening. Wij zijn op de markt gaan staan. Terwijl de winkels sloten, konden wij op de markt staan en nog steeds contact hebben met de mensen. Dus we gaan jullie een beetje meenemen in onze ervaring, in ons verhaal. Stel gerust vragen. Ik weet niet hoe lang we hebben voor deze presentatie. Een half uurtje? Oké, dan proberen we het binnen een half uur te houden. Ik hoop dat iemand... tot 5 uur. Oh, oké. Stel gerust vragen en we zullen gewoon vanuit onze ervaringen delen. Ja? Genesis 1 vers 31 zegt, en God zag al wat hij gemaakt had en zie, het was zeer goed. Wij weten dat dit is hoe God de wereld had achtergelaten. Hij had het gemaakt, alles was niet alleen maar goed, het was zeer goed. Als we vandaag kijken, is er iets mis. Want iedereen hier is in perfecte gezondheid? Nee. Is dat hoe God het heeft achtergelaten? Was het maar waar. Is dat hoe God het heeft achtergelaten? Nee, dus ergens is er iets misgegaan. Maar God wil niet dat we zo blijven. Hij wil dat wij weer beter worden. Als we kijken naar de grafiek, die heb ik net gehaald van de CBS-website, Centraal Bureau voor de Statistiek. Als je kijkt naar gezondheidstoestand in Nederland, dan zie je dat van 1990 naar nu, 2022, zijn er nog maar 77% van de mensen die kunnen zeggen ze hebben een zeer goede gezondheid. Dit was in 1990 was dat nog 81%. Ook niet 100%, maar je ziet dat in de loop van de jaren zijn er steeds minder mensen die een zeer goede gezondheid heeft. Dat is best wel zorgelijk. Je hebt ook presentaties, dan zie je kaarten, grafieken. De aantal mensen die kanker krijgen gaat omhoog, diabetes gaat omhoog, overgewicht gaat omhoog. Kinderen die al heel jong suikerziekte hebben, gaat omhoog. Met andere woorden, er is iets wat niet goed is. Want zo heeft God het niet gemaakt. Er zijn verschillende redenen voor. En daar gaan we nu niet per se op in. Maar jullie kunnen het met mij eens zijn dat de wereld waarin wij leven best wel kunstmatig is. Het is niet zo natuurlijk zoals God het maakte. God plaatste we Adam en Eva waar? In de natuur. Wat hadden ze te eten? Chips? IJs? Ze hadden goede geen Kentucky. Wat ze te eten hadden was goed. Hun water was niet vervuild. De lucht die ze inademen had geen uitlaatgassen. Wanneer ze contact wilden met elkaar, hoefden ze niet te bellen. Geen straling, toch? Dus wij hebben al die dingen wel. En je ziet hier, het gaat niet goed. Wij weten dat God dit wil voor iedereen. Hier staat, geliefde, ik wens dat het u in alles goed gaat en dat u gezond bent. Dat is Gods wens voor iedereen. Ook al zijn we niet meer bij dat perfecte ideaal, dit is zijn wens voor iedereen. En gaat dit nu vanzelf gebeuren? Kunnen we gewoon op onze handen zitten en wachten totdat mensen beter worden? Nee, God gaf ons een boodschap, toch? En wij zouden die boodschappen ter harte mogen nemen
Zodat we ervaren van, hey, als je teruggaat naar Genesis, wat daar staat gaat toepassen in jouw leven, dat het beter gaat met jou. En dan kijkt je buurman, hey, wacht eens even, jij was net zo ziek als ik. Hoe komt het dat het nu beter met je gaat? Dus dat is eigenlijk onze bediening. Alleen, hoeveel van jullie hebben op Sabbat nog de zin en de energie om na de dienst met elkaar de straat op te gaan om te gaan evangeliseren? Ja, hoeveel mensen hebben... Nou, ja, u? Nou, prijs de Heer. Hoe ik het zeg maar zo zie is, je komt Sabbat, je wordt opgeladen, je tank gaat helemaal vol. Je gaat naar huis en dan begin je zondag het huis een beetje op te ruimen, klaar te maken voor werk. Vervolgens ga je naar werk, gaat je energie omlaag, je kinderen gaan naar school, ze moeten gaan sporten, ze moeten naar vriendjes, verjaardagen. Je hebt al die dingen, dus alles brengt je energie omlaag. Kom je vrijdag, ik ben blij dat het Sabbat er is. Komt Sabbat, kom je naar de kerk, wie gaat mee evangeliseren? Ja, dag broeder, dag zuster, ik heb niet meer de tijd, of tenminste de energie om dat te gaan doen. Maar God had nooit bedacht dat wij zouden evangeliseren als een bijzaak. Snapt u? Net als ik mijn tiende pas aan de Heer ga geven, nadat ik al mijn dingen heb gedaan, heb ik einde van de maand heb ik niet genoeg over om mijn tiende af te dragen. Maar als ik eerst mijn tiende geef en ik haal 90% over, ga ik met die 90% verder dan met die 100%. Zo is het ook met ons en de Heer. En hoe Hij wil dat we voor Hem werken. Dus dat was even kort de intro. En ik ga met jullie delen wat wij dan precies doen. Doen we dit samen. Proef en zie. Dat komt van een Bijbelvers, Psalm 34:90, van proef en zie dat de Heer goed is. Amen. En wij hebben als ondertitel, laat voeding je medicijn zijn. Want we geloven dat God in de natuur heeft gestopt wat mijn lichaam nodig heeft. Ik hoef niet gif erin te stoppen. Als ik stop wat Hij gemaakt heeft in de mandarijnen, in de sinaasappels, in de bananen, in broccoli, dan geef ik mijn lichaam wat het nodig heeft. Ja, we zijn uit dezelfde aarde gemaakt als waar onze voeding vandaan komt. Dit is onze tuk-tuk. Het is een driewielerige auto. Die gebruiken wij om naar de markt te gaan. Die hebben we zo'n 2 jaar geleden gekocht. En we hebben het gemaakt tot een klein winkeltje. En ja, we staan tussen de andere marktkooplui. En de mensen kunnen bij ons plantaardige, gezonde producten kopen. Maar we doen dit niet alleen om producten te verkopen. Oh, sorry, ik wist niet dat jij geen mic had. Nee, niet. We doen dit niet alleen om producten te kopen, we doen dit om in contact te komen met de mensen. Hoe zijn we begonnen? Gewoon klein thuis. We hadden een tafel, we hadden een paar producten maar. En we hadden een vaag idee, maar hoe gaan we het doen? We zijn gewoon begonnen met te experimenteren, de tafel op te zetten. En uit te proberen hoe staat het niet. We pakten al onze spullen, een ouderwets geldkistje. We propten onze auto vol, we hebben echt een hele kleine auto, die zat nokvol. Ik kon niet mijn achteruitkijkspiegel kijken. Het zat echt helemaal vol. En zo gingen we dan op weg. En gingen we op de markt staan, een paar dorpen verderop. Dit was het begin van corona. Je ziet, de winkels zijn gesloten, maar we konden gewoon buiten staan. Ja, wat we eigenlijk wilden doen was hetgene van wat we geleerd hebben, of wat we weten wat met gezondheid te maken had, wilden we starten met nutrition, met voeding. En dus we waren begonnen met verschillende dingen qua voeding. We hadden ook boekjes en we keken om ons heen welke mensen een eigen bedrijfje hadden. Zoals we hebben een zuster die kruiden heeft gestudeerd, die heeft dan kruidenthees. En een andere zuster die granola's maakte, een andere zuster die brood maakte. Dus allemaal verschillende dingen. En we wilden daarmee zeg maar een startende platform zijn om anderen te ondersteunen met hun bedrijf. Corona was een beetje gewoon een moeilijke tijd. Je wist niet zeker of je je baan kon houden. En wat is zoiets van, laten we mensen gewoon supporten, kijken wat ze al doen.
En kijken hoe je een beetje self-supporting kan worden. Dus daar waren we mee begonnen om anderen te ondersteunen. Ja, de producten die jullie hier rechts zien, of links voor jullie, dat zijn producten die onze zusters maken. Want een van de dingen die God van ons wil, is dat je vrij bent. Hij wil dat we autonoom zijn. Dat op het moment dat je werkgever zegt van, als je geen prikje krijgt, dan is het klaar. Of als je zegt, de Heer vraagt van mij om een half jaar dienstwerk te gaan doen in mijn thuisland, zegt de werkgever, ja, dan ben je je baan kwijt. Maar als wij we leven zoals bijvoorbeeld Paulus. Paulus als tentenmaker. Overal waar hij ging, had hij werk. Nu is het niet zo dat iedereen nu zijn ontslagbrief moet indienen. Dat is niet wat we proberen te zeggen. Maar God wil graag dat wij zo vrij mogelijk zijn om hem te kunnen dienen. En wij willen ook anderen supporten. Dus als mensen een bepaalde talent hebben, een bepaalde gave hebben, van iets te verkopen of iets te maken, iets lekkers, iets gezonds, of iets wat aansluit hierbij. Maar je hebt geen winkel, dan kunnen we het voor je verkopen. En dan kunnen we kijken of het werkt, kijken of het aanslaat ergens. En wie weet dat je in de toekomst je bediening kan maken hiervan. Ik ga een beetje wat sneller er doorheen. Zo stonden we op de markt, we hadden nog helemaal niet veel producten. Daarachter zien jullie onze auto, hoe klein die is. daar staat alles in, wat jullie daar zien staan. We hadden ook dat we op een gegeven moment soep maakten. En dat we gewoon een soep warm gingen aanbieden aan mensen. Dit is een zuster van ons, Anja, die woonde in dat dorp. En zij kwam ons helpen. Zij maakte heerlijke brood. Dit was haar brood. En zo supporten we haar ook met haar broodbakkerij. Ja. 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 Ja, in mijn rits van mijn jas. Oh, je hebt ze. Oké. Dit zijn broodjes die een zuster van ons maakte en mijn vrouw die belegde het en die verkochten we en mensen vonden die echt heerlijk. Een zuster van ons die bij ons naar de kerk gaat, die at haar broodje en zei, dit is de lekkerste vegan brood die ik ooit heb geproefd. De Heer zegent, als wij beginnen te werken, dan ga je nieuwe talenten ontdekken. Wist je dat je zulke broodjes kon maken? Dit is ook iets wat mijn vrouw gemaakt heeft. Daaronder ligt een wafel. Dat zijn frambozen van onze eigen tuin. En we hebben de karobe opgezet. Het was echt heel lekker. Dit zijn de producten van die zuster. Indira, Job, kennen jullie haar? Zij maakt die theetjes voor kinderen, wanneer een moeder niet genoeg melk produceert, of de kinderen slecht slapen, of met een hoest. Allemaal heel natuurlijk. En die granola is ook van haar. Als je iets wil toevoegen, moet je aan mijn schouder. Nee, gaat goed. Oké. Dit is dan wat wij daar bijvoorbeeld hadden liggen, onze broodjes. Wat taartjes hebben die vannacht bij ons. Ja. Als jullie willen proeven, we hebben ook wat van de taartjes bij ons. Die zijn 100% plantaardig. Er zit geen suiker in, er zit geen melk in, er zit geen gluten in. Het is glutenvrij, want we willen mensen laten zien dat je gezond kan eten zonder dat je moet, Zonder ongezonde ingrediënten binnen te krijgen, zeg maar. Ja. Wilt u wat vragen? Nee. Er zit geen ei in. Ze hebben in de plaats van geraffineerde suikers hebben ze dadels gebruiken ze om te zoeten en fruit. We hebben gekozen voor de fruit, het zijn cheesecakes. We hebben gekozen voor de fruit cheesecakes, wat ze van nature al wat zoet maakt en een beetje dadel erbij. Dat brengt het nog. We hebben vandaag om te verkopen. We hebben ook wel het een en ander meegebracht, zodat jullie ook kunnen proeven. Dat, we hoeven niet te lijden omdat je gezond gaat leven. Veel mensen hebben zoiets van, gezond, wat kan ik dan nog eten? Maar er is genoeg. Er is genoeg. En vooral met de talenten in onze kerk, want ik weet dat hier zusters zijn die goed kunnen koken. En man, amen. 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 We zijn op een gegeven moment een soort van begonnen met een eigen lijn met juicing. Dus we hebben hier mandarijnensap. Mandarijnensap is lekker, dat is sinaasappelsap. Wist ik niet eens, hè? Ja? Mandarijnensap heeft niet dezelfde smaak. Het lijkt op sinaasappel, maar sinaasappel heeft een soort van een bittere nasmaak, soort van. Mandarijnensap is alleen zoet. Is alleen lekker.
En we kwamen er toevallig achter. Ik weet niet wat de middelste sap is. Selderij met mandarijnsap Ja. gemixt. Ook granola. Voor wie is granola de nummer 1 ontbijt? Amen. Ik vind het geweldig. Ja, vooral als je het zelf maakt. Ja, we hebben weer een leverancier erbij. We hebben ook honing gepakt. Want veel mensen die komen naar ons toe. Wat kun je doen tegen hooikoorts? Et cetera, et cetera. Wist je dat lokale honing helpt? Zover zijn we nog niet, zuster. Nee, zonder onze label. Nee, het is een imker bij ons in de buurt. En de honing die zij heeft is rauwe honing, niet verhit en ook niet verdund met suiker of wat dan ook. Gewoon pure honing. Wat zegt u? Oh, we hebben het bij ons. Ja? Ja, zegt u maar. Ja. Bijen, die gaan in de planten en die nemen een beetje van de pollen mee. En dat komt stijfmeel inderdaad, en dat komt in de honing terecht, maar heel weinig. Dus je lichaam raakt er alvast aan gewend. Het is niet genoeg om een reactie op te roepen, maar op het moment dat je dan in aanraking komt met die pollen zelf, dan heeft je lichaam een soort van al weerstand opgebouwd. Ja. De meesten geven ze aan dat je van tevoren moet beginnen. De meesten geven aan als je in de lente last hebt, dan moet je in februari al beginnen. Maar ik heb ook ergens gehoord dat je zelfs al in het najaar moet beginnen om het op te bouwen voor je lichaam. Ja. En dan is het 1 theelepel gewoon onverhit gewoon zo innemen. En ja, met de rauwe honing moet je ook oppassen dat je het niet verhit. Warmer dan 40 graden, want anders gaan alle voedingsstoffen die gaan alsnog dood. Ja, en dan is het gewoon pure suiker. Dus je thee eerst laten afkoelen, zuster Janine? Mm-hmm. Ja, over het algemeen zeggen ze uit je streek, maar wat je ziet is dat bepaalde planten, bloemensoorten, die zijn ook in verschillende streken door het hele land heen. Dus in principe zou het allebei kunnen. Als je één vindt, een imker bij je in de buurt, dan zou je dat kunnen doen. Maar je kan ook, ik heb ook begrepen dat het ook kan van honing want het is gemixte honing. Ze gaan natuurlijk van verschillende soorten bloemen naar elkaar. Ja? Mm-hmm. Kleurrijk mogelijk is, dat betekent dat je ook heel veel verschillende bloemen in hebt. En als je dat gebruikt, ik heb warempel dit jaar praktisch geen last gehad van hooikoorts. Oh, prijs de Heer. De bijenpollen en de ontbijt nam elke ochtend. Ja. Dus naast honing kun je inderdaad ook bijenpollen kopen en dat gebruiken. Er zijn nog een paar tips die wij klanten ook meegeven. Want hooikoorts komt niet zomaar. Het ontstaat ergens van. Niet iedereen heeft er last van, sommige mensen wel. Maar er zijn een aantal allergenen waar je op kunt passen. Dingen zoals melk. Dus stel dat je op tijd wil beginnen met je lichaam voor te bereiden om niet last te krijgen van hooikoorts. Dan kun je eigenlijk vanaf oktober, november, in plaats van melk van koeien, havermelk, notenmelk, dus een alternatief. Suiker. Suiker is ook een allergeen, wat maakt dat je immuunsysteem minder sterk wordt en zwakker wordt. Pinda's. Wie houdt van pinda's? Pindakaas is eigenlijk niet zo heel goed voor je. Pinda's zijn heel erg vatbaar voor schimmels, want het is niet een noot. Een pinda's groeit onder de grond. Dus dan kun je het beter vervangen voor cashewnoten, amandelpasta. Je kunt het zelf maken. Als je een goede machine hebt, dan heb je het puur, zonder toevoegingen, want pindakaas zit vaak ook veel suiker. En ja, het is gewoon beter voor je. En het is lekkerder. Maar die 100% pindakaas zonder niks erin is ook niet goed? Pindakaas op zichzelf is eigenlijk niet goed. Ja.
Nee, pindakaas is niet goed. Ik zou beter een andere... u kunt beter een notenpasta zoals cashewnoten of almond. Ja, maar u kunt het ook zelf maken, hè? Ja. Je kan het in een blender maken of een keukenmachine. In de blender ook, maar je moet zorgen dat je genoeg in de blender kan hebt om het te laten draaien. Ja, en een beetje olie ook. Ja. Het liefst eigenlijk geen olie, maar soms draai je ze gewoon echt niet goed. Dan moet je gewoon een klein beetje, je hebt rijstolie, kan je gebruiken. En ja, als je de smaak niet erg vindt, kan je zelf een milde olijfolie gebruiken. Als je de smaak niet erg vindt, kan je kokosolie een beetje, dus wel opgewarmd. Maar in principe de rijstolie. Dat is ook geschikt voor nootjes. Ja, nou dan zou dat goed kunnen. De nootjes erin en blender klaar. Ja. Zo droog ga je op die... Nee. Hoe langer je draait, hoe meer zeg maar, de eigen olie van de noot eruit komt. En dan ga je het, zeg maar, dan wordt het smeuig. Op YouTube staan er heel veel filmpjes. Ja. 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 Ja, als je denkt dat die niet meer kan draaien, dan is het nog even met de lepel roeren en dan weer door. En dan zie je dat het op een gegeven moment echt wel gaat pakken. Ja. Oh, echt? Ja. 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 Oké, alleen ik weet niet of dat met notenpasta gaat werken. Dat weet ik niet. Ja? Oké. Nog. Ja. Dus een paar die bij mij naar boven kwamen. Melk, suiker, pinda's. En er waren er nog 2, kom ik even niet op. Dat zijn allergenen en die maken je vatbaarder voor dingen, hooikoorts. Godzijdank. Ja, verder, we hebben inmiddels ons kraampje uitgebreid. We hebben meer producten. We hebben nu ook glutenvrije producten voor mensen die geen gluten kunnen eten. En we hebben ook conservemiddelen die direct bij een boer vandaan komen, zodat het goedkoper is. Conserve is niet het beste, maar ja, in tijden van schaarste is het goed om dat te hebben, want je kan het lang bewaren. Ja. Ja, dit was dus de wagen zoals hij er eerst uitzag. En zo stonden we dan op de markt. En ja, zo zag hij er eerst uit. En inmiddels hebben we het kunnen overspuiten en een nieuwe zeil erop met ons logo. En ziet het er nu uit. Sorry? Ja, een soort van opgepumpt. Ja. Over 15 minuten. Want hoe laat gaat de zon onder? Oh. Oh, I'm sorry. Misschien kan iemand het voor u bewaren. Ja, is goed. Ja, Oh, perfect. Oké. Ja, we zijn eigenlijk al bijna klaar. Het is nu, dus wij stonden op de markt. En sinds kort zijn we ook, dit jaar zijn we ook naar evenementen gegaan. Health Expos doen we ook ondersteunen. Dus dan gaan mensen langs al die kraampjes. En dan aan het eind heb je zoiets van, oké, help, wat kan ik dan wel? En dan delen we met hun praktische tips van hoe je wel kan eten, enzovoort, enzovoort. En we waren ook bij Huis ter Heide, bij de open dag. Hadden we meegenomen op een wagentje. Zijn we naartoe gereden en ja, konden mensen ook zo kennis maken wat we hebben. En nu wil ik een beetje met jullie delen hoe we hierbij zijn gekomen. Er zijn belangrijke principes die ons hebben geleid om deze keuze te maken. Want in mijn gemeente ben ik zendingsleider. En als je gaat evangeliseren zoals je altijd hebt geëvangeliseerd, krijg je dezelfde resultaten als altijd. In Nederland groeit de kerk niet heel hard. Dus langs de deuren gaan, kloppen, kloppen, dat heeft zijn plek. Maar God heeft een andere methode. Wie kent de methode van Christus? Hoe hij te werk ging? 5 punten. Kent u ze? Ja, maar in papierment. Oh ja, zeg maar, de mensen hier begrijpen. De eerste is, hij gaat met de mensen om. Hij gaat met de mensen om. Ja. Horen hun problemen, een vriendschap opbouwen.
Hun helpen in hun noden Aha, e danada nem. en hun behoeften, ja. Aha. E danada nem necessidade na anda daqui mas e o preto. Aha, danada na confiança. Ja, win hun vertrouwen. Anda despedido do CS. Ja, en dan zeg je volg mij. Volg Jezus. Helemaal goed. Amen. Ja, Ja, weer ja. bonuspunten. Nee, ze heeft 2 in 1 keer gezegd, ja. Ja. Dus alleen de methode van Christus zal echt succes geven in het bereik van de mensen. Ging met mensen om als iemand die naar hun welzijn verlangde. Hij toonde sympathie voor hen, voorzag in hun behoeften, won hun vertrouwen. Toen gebood hij hen, volg mij. Het is heel belangrijk om te beseffen dat dit is de manier hoe Christus mensen bereikt. Als wij de allereerste 4 stappen skippen en we gaan gelijk naar mensen toe en zeggen, volg Christus. Waarom? Waarom zou ik hem moeten volgen? Wat maakt hem anders dan Boeddha, Mohammed, Krishna, of wie dan ook? Maar als wij het aanpakken zoals Christus deed, dan ga je eerst interesse tonen in mensen. Iemand zei wel eens, people don't care about how much you know, until they know about how much you care. Juist. Dus het is niet een eenmalige actie van, hey, ik heb je vandaag gezien, ik ga je morgen dopen. We moeten met mensen omgaan en van ze lief hebben en voor ze zorgen en om ze geven. Zelfs als ze zeggen, ik ga nooit een voet in jouw kerk zetten. Je moet geen verschil maken. Hou gewoon van mensen zoals Jezus dat deed. Dus de methode van Christus was een van de redenen waarom we hiermee zijn begonnen. Wij komen op de markt en er komen steeds dezelfde klanten die bij ons dit product willen kopen. Dus je bouwt een relatie op. Je leert hun naam kennen. Wij wonen in een dorp. We zijn uit de stad gegaan, uit Rotterdam. We wonen in een dorp. En we zijn een van de 10 mensen met een kleur in dat dorp. We hebben ze geteld. Hoe zorg je ervoor dat de mensen daar je gaan uitnodigen? De eerste keer dat ik over straat liep, keek iedereen zo van, wow, die mensen bestaan ook echt, niet alleen op tv. Dus de mensen kijken heel apart naar je. Maar nu, ze zien ons op de markt staan, mensen maken een babbeltje. Dus weet u wat er nu ook gebeurt? Tijdens corona. Mensen zagen wat wij hadden op onze tafel. Ze liepen langs. Eentje zei tegen haar vriendin, kijk, nog meer wappies. Want ze zagen de gezondheidsproducten. Ja, ze en zagen toen onze gezonde wisten ze- producten. Dus ze hadden zoiets van, die mensen zijn ook wappies. Maar het waren gewoon, ze zei het voor de grap. Want zij waren wappies. Zij vinden zichzelf wappies. En zij dachten van, kijk, we zijn niet alleen, er zijn er nog meer. Nou weet u, daaruit is een hele contact ontstaan. We zijn bij hun thuis uitgenodigd. We zijn met hun gesprekken gegaan. En ze vragen mij, vertel mij meer. Wat weet je over het grote conflict? Dus die deur staat open, moeten er wel nog door naar binnen gaan. Maar dat komt door dit. En een ander evenement dat we op de markt stonden en dat een paar mensen aan het evangeliseren waren. Ja, we waren op de markt en er waren, denk 2 mannen die waren rond aan het lopen. Gingen langs elke kraam. Het is een kleine markt, dus ik denk 4, 5 anderen. En overal stonden ze stil, denk een kwartier, half uur stonden ze met de mensen te praten. En op een gegeven moment kwamen ze bij ons. En begonnen ze over Jezus te praten, over het geloof. En over de Bijbel, over de Sabbat. En bij elk ding dachten we, oké, ja, we geloven hetzelfde. Op een gegeven moment tijdens de Sabbat dachten we, oké, interessant, we geloven hetzelfde. En de Nederlandse zuster die net ook op de foto was, zij is de dochter van de Ellen G. White Stichting in Nieuw-Lekkerland. En op een gegeven moment zeiden ze, ja, maar er zijn nog meer sabbathoudende christenen. Maar hun volgen een mevrouw mevrouw White, geloven ze. Vertelde ze tegen ons. En wij hadden dus oké, dat zijn wij. En dus ja, we gingen vragen van oké, hoe zit het dan, wat weet je van die White? En ze begrepen het niet echt en ze wisten alleen dat we de Sabbat houden. En op een gegeven moment zeiden we van, nou, wij zijn die mensen die de Sabbat houden en de boeken van Zuster White lezen. Oh, echt waar? Gingen ze dus vragen stellen. En ze waren eigenlijk, ze hadden best wel veel vraagtekens over wie Zuster White was en wat ze had gedaan. En ja, het was wel heel mooi, want in de ochtend toen we de auto gingen inladen, toen zei hij van, oh, neem dit keer het grote conflict ook mee. En ja, iets zei tegen mij, oké, ik pak hem, ik pakte de 2.
En dus ze waren daar met z'n tweeën. En op het moment dat we dat dus met hen aan het praten waren, hadden we het boek gegeven. Want ze waren wel geïnteresseerd over zuster White te weten. Dus toen hadden we die boeken gegeven. En toen waren ze echt dankbaar om zelf over haar te lezen. Toen zeiden we ook van, ja, wij kunnen je heel veel vertellen, maar lees zelf over haar en wat ze schrijft. En leg het naast de Bijbel en kijk wat ze zegt en of het klopt of niet. Dus dat was wel een hele mooie ervaring Amen. die we toen hadden. Nee, Ze waren Messiaanse christenen. ze waren ons aan het evangeliseren om ons te leiden naar het houden van een Sabbat. Ja. Maar ze wisten niet dat wij Adventisten waren. Dus dat was wel grappig. Ja. Wat ik hiermee wil aangeven is dat wanneer we op deze manier evangeliseren, dan heb je vaker contact met die mensen. En gaan ze je leren kennen, weten ze wie je bent. En dan gaan ze ook meer openstaan om meer te delen. En dan komen ze ook met serieuze vragen van, hé, mijn man zit met hooikoortsproblemen of mijn zoontje is in het ziekenhuis opgenomen, wat dan ook. En dan kunnen ze ook eventueel vragen voor gebed en dergelijke. Dus dit is heel wat anders dan, hé, hier ben ik ben een christen en ik wil jou in mijn kerk. Of ik verkoop taartjes en ja, kom maar gewoon naar de winkel. Maar het is een combinatie van en we geven ze wat ze willen hebben. Maar daarnaast zijn we er ook gewoon voor gesprekken. Nou, ik moet eerlijk zeggen, wij zijn hiermee gestart omdat wij het volgende concept willen delen met onze broers en zusters. Zuster White had deze Beehive Vision. Heeft iemand haar vision ooit gelezen? Zal ik het hardop voorlezen? De afgelopen jaren is het inderdaad een drukte van belang geweest in de Bijenkorf in San Francisco. Er zijn veel christelijke activiteiten ontplooid. Deze omvatten het bezoeken van zieken en behoeftigen, het vinden van huizen voor wezen en werk voor werklozen, het verplegen van zieken en het onderwijzen van de waarheid van huis tot huis, het verspreiden van literatuur en lessen in gezond leven en het verzorgen van zieken. In de kelder van de ontmoetingshuis in Laguna Street werd een school voor de kinderen gehouden. Er was een tijd lang een tehuis voor werkende mannen en een medisch missie. In de Market Street, vlakbij het stadhuis, waren behandelkamers die werden beheerd als een filiaal van het St. Helena Sanitarium. In dezelfde plaats was een winkel voor gezonde voeding. Dicht bij het centrum van de stad, niet ver van het Kalgebouw, was een vegetarisch café dat 6 dagen per week geopend was en op de Sabbat volledig gesloten. Langs de waterkant werd scheepszendingswerk gedaan. Op verschillende tijdstippen hielden onze predikanten bijeenkomsten in grote zalen in de stad. Zo werd de waarschuwende boodschap door velen gegeven. Dit is een visioen wat zuster White had, van wat ze van God had gekregen, van een manier van evangeliseren wat voor ons helemaal nieuw is. Ik weet niet of dit ooit werkelijk is gerealiseerd, maar ze hadden verschillende plekken in de stad San Francisco, waar de mensen contact konden hebben met Adventisten. Mensen gingen naar, even kijken hoor, werd geholpen met het vinden van huizen voor weeskinderen, werk voor werklozen, verplegen van zieken, onderwijzen van de waarheid, van huis tot huis, verspreiden van literatuur. Dus iedereen was bezig, iedereen had zijn eigen talent en iedereen ging of werken in een café of een lunchroom of wat dan ook. En zo kwam je dagelijks in contact met de mensen. En als mensen geen interesse kregen in het evangelie, is de batterij bijna leeg? Ja. Als mensen interesse kregen in de evangelie, dan werden ze gestuurd naar het Centraal Punt waar ze bijbelstudies konden krijgen. Als we op deze manier in de gemeenschap bezig zijn en wij doen activiteiten die echt een zegen zijn voor de samenleving, dan ga je echt een verschil zien. Omdat mensen zoiets hebben van, wow, als ik naar de huisarts ga, krijg ik 10 minuten. En ik krijg een pilletje en that's it. Maar jullie gaan met mij bidden, jullie gaan met mij in gesprek. Jullie vertellen mij wat ik kan veranderen aan mijn leefstijl, aan mijn manier van eten. En ik merk gewoon een blijvende verandering en ik heb een familie erbij gekregen. Dus als je het hebt over franchise, wij zijn eigenlijk begonnen om dit te starten. Met gewoon, zij heeft haar werk, ik heb mijn werk, hier kunnen wij niet van leven. Maar we staan daar om dit concept te testen.
En de Heer heeft ons al laten zien dat het werkt. Want dit heeft echt deuren voor ons, opengemaakt. Inmiddels zijn wij naar het buitenland gegaan. We zijn in juni naar Portugal gegaan. Daar zit deze sanitarium, Vita Salus. En daar kun je naartoe gaan om de principes die wij leren uit de geestenprofetie, die passen ze daartoe. Zieke mensen, die kunnen daar naartoe en die gaan op een natuurlijke manier genezen worden. Boswandelingen, sauna's, massages, gezonde maaltijden, etc. Deze zit in Roemenië, van dokter Nick Daan. Dat is een hele getalenteerde dokter. Hij is met Hergelia Lifestyle Center begonnen. Hij is, in Wildwood is hij opgeleid. Hij is in Wildwood opgeleid en is naar Europa gekomen en heeft dit daar gestart. Dit is Center for Health in Bulgarije. Doen ze daar hetzelfde. Die Arge kennen jullie misschien wel in Duitsland. Die Arge. Ja. Daar krijgen mensen ook diezelfde behandeling, ook in de natuur. Deze was Country Life in Oostenrijk. Dit is Zonmaat in Oostenrijk ook, denk ik. Nee, Zwitserland? Zwitserland, denk ik, ja. En dit zijn er nog meer. Dus sinds dat wij hiermee begonnen zijn, we stonden eerst alleen met z'n twee op de markt. Daarna gingen we naar Health Expos. Daarna heeft de Heer de deur voor ons opengemaakt om naar het buitenland te gaan en contact te leggen met deze instanties. Als wij zeg maar zo op de markt staan en mensen komen naar ons toe en wij bouwen relaties op, wij kunnen ze bijbelstudies geven, maar ze zeggen ja, maar ik zit met issues, dan kunnen we ze sturen naar hier. En ik ben heel slim vergeten dat wij ook een Nieuwstartweek hier in Nederland hebben. Hebben jullie ervan gehoord, van de Nieuwstart? Wij werken samen met Completer is Beter. Even kijken, Completer is Beter bestaat uit een voedingsdeskundige, lifestyle coach en een arts. 2 artsen. En 2 artsen. En hetgene wat al die andere organisaties doen, of sanitariums doen, doen hun hier ook in Nederland. Ze hebben 3 gezondheidsweken die ze organiseren in het jaar. En ze ondersteunen mensen zeg maar, voor een hele week lang om hun te helpen met hun gezondheid. Ja, en daar zijn we net van terug. We zijn maandag teruggekomen. Dan gaan we een week lang de mensen behandelen, inderdaad. En zo zijn we bezig dit zo toe te passen. En door hier uitgenodigd te worden, kunnen we met jullie delen wat wij leren. En jullie hopelijk ook enthousiast maken om deel uit te gaan maken van die visioen van Christus. Dat wij niet evangeliseren iets vinden als iets engs, maar evangeliseren gaan zien als gewoon vrienden maken, relaties aangaan. Net als de barmhartige Samaritaan, je ziet iemand met een probleem en dat we samenkomen en gaan bedenken, wat kunnen wij doen in de samenleving om te voorzien in hun noden, in hun behoeften. Wat kun je als kerkje starten? En de deur gaat echt open. Dat wij nu al, ja, zelfs in het buitenland dit mogen vertellen. En dat wij connecties kunnen maken met anderen en kunnen samenwerken, is echt gewoon meer dan we hadden durven dromen. En het gaat hier met Gods genade ook niet eindigen. We willen ook hier in Nederland zo'n instituut. Kunt u zich dat voorstellen als wij een instituut als deze zouden kunnen hebben hier in Nederland? Dat op het moment dat jullie verschillende bedrijfjes hebben, kleine ministries waar mensen komen en ze betalen je voor een dienst. Als hier iemand is die heerlijk brood kan bakken, als hier iemand is die geweldige massages kan geven, of mental health, mensen met depressies, wat dan ook. Als we het kunnen doen en je raakt in contact met mensen en mensen hebben zoiets van, ik wil meer weten, dan zeg je, kom, ga met mij mee naar de natuur. Zoals Adam en Eva in de natuur, dan kunnen we daar de mensen over God vertellen. Ja. Onze tijd zit erop. Dit zijn onze contactgegevens. Wij gaan zo meteen onze producten hier uitstallen, zodat jullie kunnen zien en ja, kijken wat jullie willen. Maar we dachten, zullen we eerst even de Sabbat sluiten, voordat we het daarover hebben. Wie wil bidden om de Sabbat te sluiten? Nou, ik vraag even, had ik aan Brother Steven gevraagd om te bidden, maar Argenie zit er niks. Dus hij kan ook komen bidden, zodat wij de Sabbat kunnen sluiten samen. Yes. God. Ja.
brother. Oh, ok. Bueno, nos talanta para nós por hacer uma palavra de oração. Ok, nos Teresa. Tata Santo, Tata de amor, Senhor Deus, nos agradecemos a tarde para a presença que estava junto conosco, Senhor, desde o primeiro minuto do programa até o fim. Danke, Senhor Deus, que o gente é sábado aqui, Tata, nos por sossegar e nos por regocijar, celebrando e recordando que está habita nos Deus, nos provedor e nos salvador. Danke, Senhor Deus, que nós podemos experienciar sábado mais e permitir que, mientras nós está drenta em esse man novo, nós por drenta, Senhor, a que espírito de sábado. Tata de amor, acompanhar-nos nesse man novo aqui, nós aqui com tudo esse man que está 13 com ele, pero, Senhor, laga para o Santo Espírito e o angelang, tanto que nós vai nos delante, para assim, Senhor, nos fé que é da fundar para Cristo Jesus. Recordando-nos de quem nos confia, sabendo, Senhor, que Ele o provee e o sostenemos em qualquer dificuldade que nós podemos confrontar com Ele. Tata laga para cada informação, cada mensagem, cada canto, cada coisa que nós podemos receber de ave, Senhor, porque dá ancrado em nosso coração. E com boa dança, Senhor, nós põe cada de coisa aqui em prática. Danke que vai pôr ênfase ave, Senhor, de nossa mente, que está em método e em método solamente de Cristo, está dando êxito, Senhor. E danke, Senhor, que vai volver a recordar-nos de novo que é obra médico missionário para cada de nós a servir o mundo aqui. Tata, danke para a bendição que você dá a nós, tanto física e financeiramente e espiritualmente, que costa aqui, oh Deus, nos pode crescer dentro e portar pueblo claro preparado para sua venida. Danke para tudo que está aqui, oh Deus, que é do que nós para este dia tarde aqui, nós te pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém. Bom simão, minha irmã. Nós temos cantica de Bom Simão. Me tem cantiva romana. Sonreír, el rostro iluminar, levantar las manos al Señor, nuestras manos estrechar. ¡Qué felicidad! ¡Bom menina! ¡Bom menina! Simão não, boa. Amém.